Pelemaas podcast wordt mede mogelijk gemaakt door Vera Venray, plus Guido van Dijk, Keizers Martens installatiebedrijf, Gek op Venray, Venray, Peelrand Makelaardij. Hey, ik ben Rob En ik ben Willy. en iedere week bladeren wij ongeveer 20 minuten door de Pelemaas. Ja, en dan kijken we wat ons verbaast, verbijstert of laat lachen. Welkom bij de Pelemaas podcast. Ja Willy, daar zetten we weg. Het is druilerig weer in Venray. Ja. Donderdag voor vastelavond. Dit is een beetje als woensdag weer, vind ik. Maar de vastelavond moet nog beginnen. Ja. Maar volgens mij wordt het wel iets druiger. Ja, er blijft een kans dat het gaat regenen. Ja, het wordt niet Maar ik kan me niet helemaal. voorstellen dat het hele dagen gaat regenen, toch? Nee. Het wordt wel frisjes, zagen. Frisjes. Ik ben blij dat ik een bontjas heb. Frisjes zijn volgens mij een beetje nat af en toe, maar Ja. achter, tussen de buren door, hè? Zo is Gewoon dat. feest. Zo is dat. Hey, en voor de tweede week op rij wordt deze uitzending ook opgenomen op beeld. Ja. Dus we zeggen ook hallo tegen de kijkers. van Hallo, de krantenkant. kijkers, Dus dat is ja. allemaal hartstikke leuk. Hey Willy, we beginnen net als iedere week bij de voorkant van de krant. Ja. En dan zien we natuurlijk een mega grote foto met erboven traditie en talent bij Pielhazen Keutel. Ja. Wat gaat er daar van? Leg eens uit voor de mensen. Pielhazen Keutel Live. Ja, dat is voortaan een groot evenement. Georganiseerd door de Hazenkeutel en de Pielhaas. Ja, En dat is natuurlijk een knipoogje naar de heren van Amstel Live. Of de vrienden van Amstel Live. Ja. Waar eigenlijk artiesten samen zingen met jeugd. Precies. En dat is een traditionele familiemiddag geworden onderhand. Ja. Ik weet niet hoe lang het precies bestaat, maar ik weet nog dat in de tijd dat ik vorst was, bestond het ook al. Alleen was dat in een kleinere vorm. Ja. Maar dat evenement, Huub Jansen is er ook een van de Kaarttrekkers, de kaarttrekkers in. Dat is in de loop der jaren wel echt inderdaad gegroeid Ja. tot een echt familie-event. De laatste jaren moeten ook een kaartje kopen. Ja. Zodat ze gewoon zicht erop hebben van hoeveel mensen er binnen zien. Want een paar jaar geleden was het op een gegeven moment... Ja, daar hingen ze echt letterlijk met de bier en buiten. Toen Ja, was het dat was, bijna niet meer veilig. Dus dat evenement, dat is inderdaad wel heel populair. En Ja, dit jaar voor het superpopulair. eerst. Want voor hen was het heel druk boven in de rode doos, zullen we maar zeggen. En dat weer eigenlijk te klein. Ze hebben... de Schouwburg dus ook al iets eerder omgebouwd tot de Pielhaas-tempel, zullen we maar zeggen. Mhm. Dus afgelopen zondag was het ook beneden in de grote zaal. Het podium is prachtig aangekleed. En er was weer een hartstikke mooie middag. Ja, ik zie het. Ja, een foto die vertelt genoeg. Ja, we zien daar Pruufmar en er rondom hen natuurlijk al die kinderen. Ja, zo gaat dat daar die hele middag door. Ja, want jullie stonden er ook. Ja, wij mochten dit jaar de aftrap doen. Oh. Dus wij mochten beginnen met het Limburgs volkslied. Dat is wel heel leuk, want die kleintjes die hebben natuurlijk geen flauw idee. Limburgs volkslied, wat is dat, hè? Maar goed, dat doen de papa's en mama's ermee. Maar dat was wel heel leuk. En dan zingden een paar liedjes. En dan gaan we ook echt, wij zien vuur tussen de kinderen gaan staan. Ja. Alleen, ja, het is wel gevaarlijk, Willy. Ja? Ja, wij gingen als liedje Dansmachine zingen. Ja. En ik dacht, het is wel leuk om adjudant Bert, want ik zie iedere keer in die weekoverzichten van Prins Joep Ja, dat is een danstalentje. dat Bert wordt geassocieerd met dansen. Dus ik zeg, nou jongens en meisjes, we hebben een adjudant en heel goed kan dansen. Bert, kom er eens bij. Ja. Ja, en Bert stelde niet teleur, Willy. Nee. Nee. Alleen het probleem is, ik stond te zingen met die microfoon voor mijn mond. En Bert, daar stond tussen mij en Rob in. En hij was aan het zingen, of aan het dansen. En hij keek natuurlijk nergens naar. Ja. En in zijn enthousiasme stoot hij met zijn schouder keihard tegen mijn microfoon. Hey. Dus ik buts met die microfoon tegen mijn lip. Geen bloedlip. Dus ik stond zwaar gewond op Pielhazen Ja. Keutel Live tussen die kinderen te zingen. Nou ja, Toch een slagveld. Hoor. Een slagveld. De Pielhazen Keutel Live. ik kreeg daar nog wel een berichtje van Bert van ga het erop. Wat wel, Oh, nee, dat maar is dat is wel wel lief. lief. Zo Ja, is hij zeker. dan ook Maar het wel, gaat allemaal goed, Bert. We hebben het overleefd. Nou, nee, dat is een evenement. Dat staat nog wel op de Super, kalender. ja. Dat is voorlopig wel een Nee, maar een ja. blijvertje, ja. Ja, nee, maar dat is ook echt... Ja, ze richten zich echt ook op die kinderen. Dus ze hebben ook daar met een lint het stuk voor het podium echt afgezet. Daar Ja. mogen alleen de kinderen komen. En de ouders die staan op de achtergrond. Oh, heel en dat goed. werkt als een tierenlier. Nou, je ziet het Ja, hier op de foto. Ja, een beeld zegt meer dan 1000 woorden. Nou, dat is hier ook het geval. Als je het dan hebt over paplepel, dan is dit
dit is dan zo'n evenement. Zeker, ja. Nou, Hey, mooi. maar er staat nog meer op de voorpagina, Ja. Willy. Even los van het vastelovend. Nee, daar staat herontwikkeling Beukelaan. Ja, ik had het ook gelezen. Want er zijn grote plannen om daar, dat gebied er bij de Beukelaan, dat is zeg maar daar achter de Bongert is dat, hè? Ja, dat is eigenlijk gewoon... Ja, de Beukelaan zelf, zeg maar, waar je eigenlijk de parkeerplaats op kunt, nou vroeger Beukenrode. Ja. En aan de andere kant zit er Springplank en het... wat is het? De kinderopvang en die hele hoek, zeg maar. Ja, dat is natuurlijk wel ruimte voor ontwikkeling. Ja, want wat willen ze daar gaan maken? Ja, wonen en dan onder zorgbegeleiding. Maar dat is ook allemaal een initiatief van Woont Wonen Limburg en de Zorggroep. Ja. Die hebben nou een intentieovereenkomst gesloten dat ze dus inderdaad samen willen gaan kijken wat er en hoe ze dat kunnen gaan ontwikkelen. Ja, maar ik denk ook met hoe de maatschappij zich gaat ontwikkelen, met de vergrijzing, Ja. dat dit soort initiatieven wel heel goed is om daarover na te denken. Hoe richten wij voor de ouder wordende maatschappij het ook ruimtelijk in, zodat mensen inderdaad bij elkaar kunnen wonen, maar dat er ook zorg op korte afstand is, maar ook ruimte om te recreëren, om elkaar te blijven ontmoeten. Ja, en dat plan, dat ligt daar dus. Nee, dat klopt. Er is nou de intentieverklaring. Ja. Ja, dat wil niet zeggen dat er volgend jaar al Nee. appartementen staan. Nee, helemaal niet. Want dat is, wordt nou eerst gekeken naar de financiële mogelijkheden, ruimtelijke en technische mogelijkheden. Ja, dat is nog wel even een Zeker, maar een traject van heb ik jou daar. Maar dit is natuurlijk wel goed. Ja. Wel, je ziet gewoon aan dat gebied, hey, wacht heel even, vroeger was dat Beukenrode, dat is nou niet meer, dat is nou Rooihof. Dat is een parkeerplaats waar we heel veel ruimte hebben, er is aan de andere kant nog ruimte. Ja, dan is het goed als je gewoon toch voor het zetten van, hey, wat kunnen we er wel met? En dus, ja, dat is alleen maar prima, denk ik. goed zo. Nou ja, en dat staat dus allemaal te lezen op de voorkant. De voorkant, ja. Ja, welke partner gewoon benoemen, Willy? Ja, we hebben Keizers Martens natuurlijk. Hè? Dat is een trouwe partner. En die hebben nog steeds 125 jaar. Ja, precies. Die zijn afgelopen jaar uitgeroepen tot hofleverancier. Ja, hofleverancier, Ja. 125 jaar. En in het kader daarvan hadden ze een winactie. Zag ik, een 1 minuut gratis winkelen. Ja, en jij hebt gezien, dat is gewonnen door een jonge man een jonge man. IJsselstein. En dan mag 1 minuut gratis gaan winkelen in IJsselstein. Maar ik heb het filmpje niet gezien, Ja, maar jij ik zei zag dat was het leuk film- om te kijken. Want Ja, dat was wel grappig, want de mensen gingen gelijk naar het vlees. Alleen maar vlees. Gewoon, dat was we wel hebben een mooi. minuut lang alleen maar Ja, dat was boeren geen... met worst en servelaat liggen inlaaien. Dat of, was geen vegetariër. Dat kan ik ook wel zeggen. Nee, inlaaien in handel. Maar dat was een leuk filmpje. Dus dat zal vast op socials wel ergens terug te lezen. Ja. Keizersmacht dus. Nou, helemaal goed. Hey, bladeren wij weer. Ja, het is ook niet gek, Willy. Er staat heel veel vastelovend nees uiteraard in. En er staat ook op pagina 3 staat een hele grote foto. Ook die zie je ieder jaar terugkeren. Hoogheden scholen op de foto. Want ook op de basisscholen van Venray, ja, daar wordt overal worden daar ook prinsjes en prinsesjes uitgeroepen. Ja. Dat is al van vroeger uit. Maar ook sinds een heel aantal jaren zorgen ze dat die prins en prinsessen elkaar ontmoeten. Dat gebeurt altijd in het Oudepark in het Theehuis. Daar hebben ze een leuke middag met elkaar. Daar maken ze kennis. Er zijn wat activiteiten. Heel leuk ook een workshop. Volgens mij Ted Lens, ik weet niet of dat afgelopen jaar ook weer is geweest. Geeft dan die prins en prinsessen een workshop. En dan gaan ze mooie tekeningen maken. Leuk, ja. En er wordt natuurlijk ook altijd traditioneel die foto gemaakt. Ja. En dan komende vrijdag, dan is de vastelovend op de school. Hè? Ja. Ja, dat is ook iets wat onlosmakelijk met de vastelovend en Venray verbonden is. Klopt, En dan ja. trekken er al die wieken en dorpen ook wel van die hartstikke leuke kleine... Optochtjes. ja. Daar heb ik ook wel eens... ik vind ook dat moet blijven. Dat is leuk. Dat zorgt ook weer voor creativiteit en verbinding. Ouders naar de kant, opa's en oma's naar de kant. Ja, en dat is mooi. Nee, helemaal met eens. Ik vind ook dat de basisscholen kunnen er niet omheen. Als je een basisschool in Noord-Limburg of Limburg, zou je wat dan ook bent of ziet, dan moet je daar gewoon aandacht aan besteden, want dat is iets waar je niet omheen kunt. Ja. En het is ook mooi, als je dat gewoon ziet op die foto, zeg maar, ja, het zien echt heel veel basisscholen, echt heel veel prinsen en prinsessen. Ja. En, Want je voelt, is het echt op iedere basisschool? Nou, dat antwoord moet ik ook heel erg schuldig blijven. Ja, maar ik denk het hartst wel. Ik denk het wel. Ik denk Ja. zelfs als ik er op school zou zitten en
bij ons is het niet, dat ik dan toch zeg, waarom hebben we dat niet? Dus precies. ik denk dat dat bij ja. iedereen is. Als ik zo naar de foto kijk, denk ik, nou, dat zullen ze toch onderhand allemaal wel zien in Venray. En ze staan er ook volgens mij allemaal als een prinsenpaardje op. Hè? Dus prinsje en prinses. Want iedereen moet daar aan met kunnen doen. Ja, nou ja, dus... Nee, maar Willy, ik heb dat altijd belangrijk gevonden. Ik weet nog dat ik in... dat zal... wanneer hebben we het liedje dadelijk? Oh. 2000 volgens mij. Hè? Ja, dat zal wel goed Dat was, toen stonden wij voor de eerste keer ook op die Pielhaas CD. En ik was toen net begonnen als leerkracht op de Peters Bandenschool. En ik stond dus met op de CD was dat toen nog. Ja. En toen dacht ik van ja, maar ik ken die andere artiesten ook die op die CD staan. Dus die heb ik toen voor de eerste keer gewoon uitgenodigd. Toen heb ik gezegd, het laatste half uur van de ochtend heb ik wel die zin om te komen zingen. Ja. En dat vonden ze eigenlijk allemaal wel leuk. En zo is een klein beetje ook de scholentour ontstaan. En als je nou kijkt wat die scholentour behelst, dat is behalve de 4 winnende liedjes... het Prinselijk Trio, het Jeugdprinsengezelschap, de Boerengezelschap, maar ook nog losse artiesten die niet meer meedoen aan het Liedjesfestival, die ook aanschuiven. Ja, op die dag wordt dan ook, Breng Vastelavond naar bezoek. Dat is dan ook, ja. Dus het is die vrijdag, dat is wel een aftrap geworden. Steeds meer, wordt die Vastelavond ingeluid. Het is wel overwegend veel blauw, zie ik trouwens. Als ik nou naar die foto kijk, veel blauwe keepjes en mutsjes. Denk ik toch een adellijke, koninklijke kleur. En natuurlijk een paar mooie roet. Ja. Maar ze staan er allemaal hartstikke mooi op. Fijn, jong. Hè? Nee, dat is goed. Jeugdcarnaval, hè? Halt dat weer. Dus goed, is prima. Nou. Hey, dan, het is net alsof ze de laatste weken allemaal een beetje bij elkaar zetten. Ja, dat... al het crime nieuws. Crime. Het blokje crime. We vinden dat zelf toch ook wel toch een beetje spannend. En ook wat gebeurt bijna allemaal. 4 en 5 is dat deze keer. Ja. Allemaal crime. Wat is er allemaal voor crime nieuws te melden? Het begint linksboven. 5 aanhoudingen na inbraak bij bedrijf. Ja. Was op de Hulst, was het Wild West. Ja? Als je een klein beetje op social media zit, maar ik denk ook bij Hart van Nederland. Ja, dat is toch geweest. Die beelden zien overal te zien geweest. Dat was wel een brutale inbraak, of niet? Nou, ze waren op heterdaad betrapt. 5 personen waren op heterdaad betrapt en die gingen even vluchten met een auto. Ja. Maar die moesten nog door een hek. En dat was wel heel ik heb het filmpje gezien en je ziet, je weet dat het gaat gebeuren. Ja. Maar je ziet dat hek dik gaan. En ik dacht op een gegeven moment, maar dat kan toch niet dat ze hier nog doorheen gaan? Maar ze moesten ook 2 keer aanzetten, maar ze ramden daar door dat hek in. Ja, je ziet die foto van die auto. Die auto die is... Ja, die had niet meer heel lang gereden. Nee, want daar zaten er dus blijkbaar nog 1 in. Ze hebben er 4 dus in de kraag gegrepen. En dan zaten die 4e, die gingen dus met die auto... Maar die konden dus inderdaad niet meer verder. Nee, en die hebben ze uiteindelijk toch nog ergens op het Keizersveld of zo, een hele andere kant, hebben ze dan toch nog ook kunnen oppakken. Dus ze hebben ze alle 5... Ja, en het... oplettende burgers die inderdaad hebben geholpen. Volgens mij was er ook een hond bij betrokken? Een speurhond en weet ik wat. Maar blijkbaar in de auto lagen allemaal kabels vanwege het koper. Dus het waren waarschijnlijk koperdieven. Hey, en maar verderop dan... Drugs en wapens. In de hei. Crime in de hei, ja. Daar sta ik dan wel van te kijken. Gewoon ook daar een auto aangehouden. Nou, maar dat meent hij dus niet dat de politie weer achtervolgde. Het was gewoon een anonieme auto. Ja. Daar zat dus politie in. Maar nu weer ook even agressief. Dan had hij nog proberen te rammen. En toen uiteindelijk, oh shit, dat is politie toch aan de kant. En toen, toen gingen ze in die auto kijken en drugs en wapens. En wat denkt je van een wapen, Robbie? Nou, vertel het maar, Willy. Een katapult. Ja, ik toch ook een drugs en wapen. Een katapult. Echt waar? Ja, echt hoor, ja. Ik denk, dat denk ik bij mezelf. Goeiedag, man. Maar nee, het is een wapen. Nee, het is een wapen. Dat zullen wel gestolen geweren zijn, messen, weet ik het. Maar oké, een katapult. Nee, een katapult. Ja, het valt onder de categorie wapens. Maar toen dacht ik toch wel bij mezelf. Het valt een beetje in de categorie man neergestoken in HEMA. Ja, en dan door een wesp. Ja, precies.
Dat die lergens was, ja. Dat heb ik ook toegeleerd. Oké, maar goed, ze hebben maar- hem in de kraag gevat. Maar oké. er zit wel meer achter. Daar zaten we een drugsding Ja. in, weet ik het Hey, wat, en ja. dan was er ook nog wat ophef en onduidelijkheid over een bepaalde camera. Daar staat zo'n cache in Aastrum ook Ja. weer. En wat is dat dan? Mensen in paniek van worden we nou geflitst? Snelheid? Ja, die stutter op Willy, de Help N270. ons eens. Wat is dit voor een camera? Ja, Wat dat doet is- die? dat is op de Walensumse weg, Ja. de N270. Ik denk altijd van, die getallen. Oh ja, dat is Walensumse weg. Ja. Er staat een blauwe kast met een pool en een camera erop. Dus iedereen in paniek. Oh, waarom we nou Iedereen vol op geflitst? de rem daar. Ja. Geflitst en alles. Maar het blijkt dus inderdaad een... ANPR-camera. Ja, oftewel een plate registration. Oftewel een kenteken. Hij registreert kentekens. Ja. Dus ik denk dat er toch wel gekeken wordt van... Hey, wie komt er hier nou heel duk over die weg? Dat is in principe niet illegaal, hè? Dat mag gewoon, Ja. denk ik. Maar ze zullen er toch wel in het Ja, kader maar van als het je dat er zo onderzoek... duidelijk neerzet, denken die mensen dan niet... nou staat dat ding dat ik een andere Nee, ja, route ik snap vatten. dan ook niet de paniek. Ja, ik bedoel, waarom op een gegeven moment zie je er een kast en een camera en dan denk je van, waarom? Ja, je rijdt toch gewoon door altijd gewoon netjes, toch? Gewoon, Ja, wat nou, is dan nou? blijkbaar toch niet iedereen. Nee, maar als ik aan de andere kant via de deur, dan weet ik ook zo van, hier staan er een aantal. Ja, ik rijd ja, ook gewoon altijd netjes, want anders ben ik de sjaak. Ja. Dus waarom? Maar goed, dat het is dus paniek? geen snelheidscamera, Nee. maar het registreert wel kentekens. En daar kunnen ze natuurlijk ook weer allerlei Ja, informatie en data Dat denk uithalen. ik ook. Ja. Precies. Hey, en dan wil hij ook een vrij groot artikel. Onderzoek naar het aantal daklozen. Dat is dan geen crime nieuws. Hè? Nee. Nee. Maar onderzoek naar het aantal daklozen hier in Venray. Ja, er zijn wat vragen gesteld. Hoe dat nou precies in Venray zit. Dat is natuurlijk een algemeen probleem, denk ik wel. Hè? Gewoon daklozen. Maar er is dus ook wel interesse om te weten van hoeveel daklozen het Venray nou. Ja, Nou gaan ze er een onderzoek in starten. In mei is dat. ja. En dan verbaast me dat dan toch wel welke methode ze ervoor hanteren, Ja, Robbie. Want ze gaan... Wat is het verbazingwekkende aan dit artikel? Tenminste, Dat is een onderzoek. Wat wij nu een beetje verrassend vonden. Ja, dus 1 dag. In 1 dag gaan ze dan kijken hoeveel daklozen er in Venray Dan zitten. zien er niet zo heel veel. Als Ja, je dat- nee. Ja. Als die net ergens liggen waar ze die ziet. Ja, dan Ja. hebben ze... Nee, we hebben hadden er het er net over. Want ja, daklozen. Ik heb eigenlijk geen idee. Want je zit natuurlijk Ja, toch te denken misschien aan het centrum van Venray. Zullen die dan hier liggen? Je zegt zelf, ik heb het ooit metgemaakt bij kantoor. ja Dat in de er, op een fietsenstalling. gegeven moment dat er karton, dat jullie daar karton Ja. vonden. En dat dus ook bleek dat daar blijkbaar iemand de nacht aan de deur brengt. Ja, Maar ik denk, want je hebt natuurlijk ook een heel groot buitengebied hier in Venray. Venray is echt qua Nee, oppervlakte klopt. echt wel een hele grote gemeente. Ik denk dat heel veel daklozen ook plekken gaan zoeken, juist buiten het zicht. En daar ook dat heel denk ik creatief in zien van, we gaan echt niet op plekken liggen waar het zomaar duidelijk is dat ik daar lig. nee, ik denk natuurlijk wel dat ze... Natuurlijk heeft de gemeente echt wel een beetje durven. Ja, precies. Oké, de mensen die waar- daar onderzoek doen, ja, die weten precies. natuurlijk veel meer Maar van die ik denk, materie dan de- wij. De Ja. meeste, denk ik, dat die niet zichtbaar dakloos zien hier in Venray, zeg maar. Ik denk dat die gewoon, ook vanuit schaamte misschien wel Ja. gewoon dagelijks gewoon midrijden. En s'avonds hebben die toch een probleem dat ze toch op zoek Ja. moeten naar een slaapplek. Ja. Dus Maar het wanneer zal zullen niet- ze dat dan gaan tellen? 'S'avonds, 's nachts? Ja, 1 dag. Dat zal is dat gewoon 24 uur, denk ik. Mensen die, nou heb ik al gezien, nou tel ik, Ja, nou, geen tel met. Hap. zo'n tellertje in de hand. Ja, nee, precies. Dus ik weet niet hoe ze dat precies, maar dat is blijkbaar een beproefde methode. Ja. De ethos-telling. En dan hebben ze alle daklozen in kaart. Ik ben benieuwd wat er uitkomt. Ja, wel fijn dat ze dat in mei doen, dan hebben ze het Ja. speerduk wat beter. Precies, ja, nee. Ja. Nee, ja, dat, in mei. In mei Goed. gaat dat onderzoek Hey en dan Willy, horen we het wel. tot zover. Welke volgende partner kunnen wij... Ja, nou ja, als we het over daklozen hebben, Nou, dan hebben we het natuurlijk over woningen. En als we het over woningen hebben, hebben we het over de peelrand. Ja, zo is dat Het is wel. eigenlijk gewoon, dakloos hoeft het eigenlijk niet te zien. Maar Nee. als je daar kijkt wat die aan woningaanbod hebben, dan gaat maar eens kijken. Hè. precies. Nou, genoeg woningaanbod en de gemeente Venray blijft ook... het afgelopen jaar trouwens 184 woningen gebouwd. Ja, En daarmee liggen ze op koers. En wij houden het hier maar scherp in de gaten de komende tijd. Of het ook zo op koers blijft liggen. yes. Ja. Ja? Oké, Peelrand was dat dus. Ja. Hey, dan wil hij ook nog op diezelfde pagina. Vind ik dan wel een... Ik denk, wat staat er nou? Vrijwilliger bloem en sfeer.
gezocht voor hospice. Hele specifieke Ja, titel. maar dan ga je dat lezen en dat is natuurlijk wel heel mooi. Want ook bij de hospice zien ze regelmatig op zoek naar vrijwilligers. Ja. En als je dan een algemene oproep doet, ja, wie of wat zoeken ze dan? Maar dit is specifiek, zien ze op zoek naar mensen of naar een persoon die het leuk vindt om te bloemschikken. Die iets heeft met bloemen, Ja. met het creëren van een bepaalde warme sfeer. En dat is natuurlijk zeker op zo'n locatie denk ik ook wel heel belangrijk dat het daar warm en netjes ingericht wordt. Dus als er iemand is die nou toevallig luistert en denkt, hé, ik heb wel affiniteit met bloemen, het schikken van bloemen, Ja. het aanbrengen van een bepaalde fijne sfeer. Nou, ze zoeken dan Ik denk dat dit vrijwilliger. een hele goede manier is om vrijwilligers te Ja, zoeken. Gewoon gewoon heel veel- gericht op Ja. een taak of op een functie. Ja. Dan een heel algemeen, want dan voel ik me niet aangesproken. Ja, Dus dit is heel goed voor het hospice. ja. Ja. Hey, en dan bladeren we weer verder. Ja, het vaste lavensnees, dat blieft dus Ja, dat natuurlijk. is, dat wordt dat vliegt dus om de oren. Dat is logisch. Willy, maar wat ik hier zie, die pik wat er dan toch ook nog eens uit, is het vastelavondsconcert. En dan staat Ja. erbij, is vastelavond op zijn mooist. Nou ja, dat moet natuurlijk iedereen voor zichzelf bepalen. Maar het vastelavondconcert is ook een moment in aanloop naar vastelavond. Wat inmiddels echt een stevige positie het verworven hier in het Venraads. zeker. Nee, dat is ram uitverkocht. Ja, elk wordt jaar. georganiseerd door Koninklijke Harmonie Euterpe. Ja, en die hebben dan gastoptredens. Ja. En daar, ze maken er echt een vastelavondsconcert van. Ja, Met- het is echt een hele show. Muziek is natuurlijk de rode Ja. draad. Maar het is veel meer dan alleen maar gaan zitten kijken naar alleen een orkest of de harmonie die daar Nee. hun stukken speelt. Want dat doen ze natuurlijk ook. En ieder jaar worden er prachtige arrangementen gemaakt van al de Venraadse liedjes, Venraadse liedjes. Nou, in ieder geval vastelavond. Klopt. Ja, in de Ja. breedste zin van het woord. Maar wat gebeurt er nog meer op zo'n Nou, avond? ze willen natuurlijk ook een vleugje humor, hè, want dat is ook vastelovend, Ja. inbrengen. En daar hebben ze zelf een act, geloof ik, met rare muzikale act Ja, hebben ze dat aan is- ze. ja, precies. En maar ze aan dit jaar, daar hebben ze leuk bedacht. Ja, iedereen zingt wel eens onder de douche. Hè? Dat gegeven, dat Ja. hebben ze... Ja, ja. Zeker, ja. Ja, zeker. En met dat gegeven hadden ze een idee. We zetten er een douchecabine neer. Mystiek, silhouet, rook, Een beetje zo'n mystery singer. mystery. Ja, En dan ja. hebben ze 3 mystery guests. Ja. En dan beginnen die muziek te spelen. En dan aan de stemmers te raaien wie er dan in Maar de dan douche was stond het te even een zingen. klein stukje en dan moest het publiek gaan roepen. Of, Oh ja, en uiteindelijk komt hij natuurlijk uit die douche. En dan zei ze, ik heb het goed geraaien. ja, Of, maar hey, je kunt, ik hier huurde in dat. je kunt Ja. hier in het stukje lezen wie dat dan zie geweest. Want wie mocht er dit jaar? Ja, het Dan was eerst Boy die- Derksen. Nou ja, dat is het vastelovens, Rooise vastelovens Ja, stemgeluid. maar Boy, daar zien we met opgegroeid. Ja, dat- En dan had zo'n mooie, fijne, herkenbare Nog stem. steeds. Dat Boy is- kreeg trouwens ook voor alles wat hij had gedaan op het gebied van vastelavondsmuziek ook de culturele plak uitgereikt. Klopt. Gefeliciteerd. Maar ja, precies. En daarna was het nog Bulent. Onze, ja, dat vond ik ook wel grappig. En dan zong dus het maakt niet uit waarop je ziet geboren. Dus ja, dat was dus ook wel weer grappig. Ja. Ja, en toen was het de beurt aan Chrisje Jansen. Het hij gezongen met of zonder microfoon? Dat weet ik niet. Ik denk niet dat ze het me heel hard hebben hoeven zetten. Maar dat was dus in een frietzak. Kwamen de frieten met mayonaise zingen. Ja, en toen ging het dak eraf. Ja, dat zal wel. Nee, en dat Pies was, en Friet zag ook in een douche. Nee, dat was inderdaad. Dat was wel heel grappig. Dus aan 3 verrassingen. Ik heb een stukje, want ja, alles wordt tegenwoordig. Dus ik heb een stukje van de filmpje gezien dat Chris er over dat podium liep is in de frietzaak. Ja, en mensen die Chris kennen, ja, daar kreeg je geheid een dikke glimlach van op hun gezicht. Dat is een mooie vent. Super. Ja. Maar verder ook Bjorn en Mieke, Leon Aerts had gepresenteerd. Ze hebben altijd ook een professionele groep die ze inhuren. Flores and the Flames was dat deze keer. Ja, allemaal roodharige, rooiharigen. ja, Die de precies, Flores ja. and the Flames. Ja, die waren ook super. Ja. Ja. Hey, en als je er volgend jaar bij wilt zien, mensen, zorg dat als dat in het Nees komt, dat je heel snel ook kaartjes koopt. Ja. Want dat is altijd binnen no time uitverkocht. Ja, klopt. Goed, dan Willy. Ja, we hadden het net over de culturele plak, maar we hebben nog een plak met een Venraadsreintje, Ja, Willy. de gouden plak Van? van Jutta Leerdam. Nou, Ja, gouden plak met een verres randje. Nee, ja, ik zit dat hier te lezen en dan denk ik, ja, wat een hoezo boel, hè? dan? Hè? Ja, Nou,
Frank van Gool. Die is met Cavra, dat is zien. Frank voor hen nou niet meer bekend van Otto Workforce en nou Cavra-huizen, maar Frank is de hoofdsponsor van Jutta. Ja. Dat hebben mensen ook denk ik wel metgekregen. Jutta Leerdam het haar eigen ploeg, haar eigen crew. Samengesteld. Die is niet aangesloten bij een ander team. Die heeft gewoon een eigen team opgericht. En Frank is daar de hoofdsponsor van. Was ook wat gedoe in het Nijs. Want ze is met de privéjet. En meteen vindt iedereen er wat van. Nou, hier wordt ook meteen een stukje nuance aangebracht. Want in die jet, dat huurt gewoon bij dat team. Daar wordt ook het hele familie, het hele gezin. Nou, weet wel. Dus het is niet zo dat het alleen maar Jutta is. Nee, en dan weer ook geroepen. En dan gaat het met die Jake Paul. Hè, en dan zal allemaal geregeld hebben. Maar dat is niet. Want Frank van Gool heeft namelijk ook een ander bedrijf. Dat is Kimi, heet dat. Dat doet die privévliegtuigen. Ja. Maar dan duurzamer dan normaal. Oké. Dus dat is een ander bedrijf. En hij had dat gewoon aangeboden. Hey, vlieg maar met dat ding. Dan gingen ze nog niet laten. Maar goed, hier is dus te lezen. Dus inderdaad de connectie met een Venlo's bedrijf. Hoofdsponsor van Jutta Leerdam. Maar even die race, Willy. Even los van dat Venlo. Was wel vet. Ja, dat was wel spannend. Ik dacht, die Femke Kok, die schetste daar. Dat was al bizar. Ik dacht, ben benieuwd of je onder zo'n gigantische druk de hele wereld kijkt naar jou, gewettige favoriet en dan nog die prestatie. Ja, en dan doe het maar eens. Dat was was heel, heel, heel gaaf, en Frank was ook vol in beeld, hè, daarna. Nou ja, ik was daar een beetje thuis aan het vertellen van aan mijn gezin. Ik zeg, weten jullie dat, want ik wist dat. Ik zeg, weten jullie dat het gesponsord wordt door een Venlo's ondernemer? En op het moment dat ik het zei, koningin in beeld. En wie stond er neven te hossen? Ja, Frank van Gool. In zijn oranje jas. Neven Willy en Maxima. Wat gezellig. Gezellig. Nou ja, dat is toch feest in Milaan. Ja. Maar wij hebben hier binnenkort ook feesten. Vanaf zaterdag barst het hier los. Precies. De vastelovend. Precies. Dan denk ik dat ik ben van de Olympische Spelen. Nee, we hebben er zin in. Hè. Dus, ondanks het weer, jongens, het blikt een mooie vastelovend te worden. We gaan langzaam afsluiten. Er was trouwens nog wel één heel bijzonder advertentietje. Vroeger had ik 100.000 advertenties in de Pillenmaas. Tegenwoordig bijna niks. Het was bijna ontschoten, maar er stond een hele mooie in. Ja, dat klopt inderdaad. Een hele kleintje. Vroeger hadden we echt allemaal die kleintjes en dan moesten we er doorheen spitten. Nou staat er nog eentje zo. Gezocht LP's en singles. En de singles neem ik dan ook dat die bedoelt pletjes en niet jonge dames die vrijgezel zien. Hè? Nee, en Engelstalige LP's of platencollecties. Graag kom ik langs om ze over te nemen. Nou. Hey. Of is het toch een contactadvertentie? Singles. Dus graag kom ik langs om ze over te nemen. Ja. Maar ja, muziekplaten@gmail.com. Dat vond ik wel een mooie. Ja. Hey, maar inderdaad, Willy, wij gaan richting de vastelovend. Hoe ziet dat er verouderd uit? Nog bepaalde dingen waar je naar uitkijkt, waar je zin in hebt? Ja, eigenlijk gewoon het helemaal even afschakelen. Een aantal dagen gewoon even helemaal niks op de agenda. Tijd vergeten en met de camera gewoon lekker een pilsje vatten in de deur. Heerlijk. Genieten van alles wat voorbij komt. Dat is altijd hoe ik de vastelovend ingooi. Ja, alleen zaterdags? Vanavond, want we nemen dit donderdag op. Vanavond 3, morgen 7 optredens en zaterdag 8. Dus dat is echt wel even, dat zien er 18. Maar dat is hartstikke leuk, maar ja, dat is inderdaad ook wel vermoeiend. Maar ik kijk echt enorm uit naar de zondagmorgen, Willy. Ja. Dan zie je hartstikke moe, maar toch, jongen, dan heb ik er zin in. En dan ga ik richting het dorp en dan kom ik ook tegen. Yeah. En dan valt er Ian. En misschien nog wel Ian. Hè? En dan kijken we wel. Kijken we wat Schipstrand. Precies zo is dat. Hey mensen, wij wensen jullie ook allemaal een hele fijne vastelovend. Ja. Zorg dat als je aan de route van de optocht woont, dat je ook wat stoeltjes buiten zet. Ja, ik zag het ook. Waar mensen kunnen zitten. En wellicht zien we elkaar, zoals we die verre zeggen, in het veld. Ja, en volgende week zien we er heel even niet. Want hij heeft waarschijnlijk geen stem. Nee, de huurder is toch niet. Dus, alleen maar de week erop. Precies, ik denk dat de optocht uitslaagt dat ze die zelf wel kunnen lezen. Hè? Ja, precies. Ja, is goed. Dan zeggen we nog één ding. Hoi en bedankt. Hoi. De Pillenmaas podcast werd mede mogelijk gemaakt door Vera Venray, plus Guido van Dijk, Keizers Martens Installatiebedrijf, Gek op Venray en Peelrandmakelaardij.